Het Limburgs Museum is een museum voor cultuur en geschiedenis in Limburg. We verzamelen en vertellen de verhalen van Limburg voor iedereen die geïnteresseerd is in Limburg. Juist in deze coronatijden is het voor een aantal mensen niet mogelijk om naar het Limburgs Museum te komen. En dus willen we heel graag bij hen op bezoek. Met de onvergetelijk Limburgs Museumtafel gaan we op locatie op bezoek bij kwetsbare ouderen, waarin we het gesprek aangaan met hen over hun vroege herinneringen aan de hand van al de collectiestukken van het Limburgs Museum. Met uw bijdrage kunnen we dat in heel Limburg mogelijk gaan maken. Voor mensen met geheugenproblematiek is het heel fijn om herinneringen op te halen van vroeger. Ik vind het prachtig om te zien hoe onze bewoners genieten als ze werken met deze digitale tafel. Ik zie gewoon dat het werkt. Er komen allerlei herinneringen naar boven. En dat levert juist hele mooie momenten op voor onze bewoners. Ze herbeleven weer even die tijd van toen. De onvergetelijk Limburgs Museumtafel is een hele waardevolle aanvulling op ons activiteitenaanbod. Steun de onvergetelijk Limburgs Museumtafel en geef mensen met geheugenproblematiek in de Limburgse zorginstellingen een geluksmoment dat ze nooit meer zullen vergeten. Met jouw steun kunnen we 3 exemplaren van die hele bijzondere tafel aanschaffen en onze rondleiders er een jaar lang mee op pad sturen door heel Limburg. En natuurlijk krijg jij daar een geluksmomentje voor jezelf voor terug.